Er zijn twee vrouwen, een zandkleurige achtergrond. De ene vrouw heeft zwarte lange krullen, een donkere huid, rood gestifte lippen en een zwarte wollen kooltrui. De andere vrouw heeft blonde haren, lang, met een pony tot over haar wenkbrauwen en een zwarte kooltrui van licht doorzichtige stof. De vrouw met de zwarte krullen gebaart. De vrouw met de blonde haren spreekt. Mag ik mij ergens verstoppen? En als ik meedoe met het kinderspel, wordt er dan eigenlijk wel gezocht naar mij? Als we niet weten hoe we zoeken moeten, zullen we het de ander dan vragen? Zodat we zelf tevoorschijn kunnen komen. Onszelf vrij kunnen putten. Mag ik me ergens verstoppen? Zullen wij samen tippetje doen? En als ik meedoe met het kinderspel, wordt er dan eigenlijk wel gezocht naar mij? Welk deel van de ijsberg onder het wateroppervlakte valt, hangt af van de stand van het water. We bouwen samenlevingen met dijken en sluizen, stuwmeren, dammen. Geven mensen de macht om te beslissen. Mensen met belangen. Wat als het water ergens weglekt? De ijsberg onder het wateroppervlakte wordt blootgelegd. Wat zie je dan als je naar me kijkt? Wanneer lichamen openen en omsluiten, sluiten ze alles in. Geen scheur, geen scherp, geen herinnering, geen ledemaat, geen zenuwcellen, geen taal, geen tongval, geen gebaar, geen verleden, geen toekomst. Niet eens wat we verbergen willen, valt er buiten. Wanneer lichamen openen en omsluiten, sluiten ze de ander in. Eén lichaam. De kleuren van je kleren. De tranen die de vezels van je shirt in zich opnamen. De sigaretten wat ook achtergebleven in de haren. De ruzie die je gisteren had. De binnenpretjes in je opgetrokken mondhoeken. Dat je je best hebt gedaan. Zelfs je bankrekening en je koopkracht worden ook ontsloten wanneer lichamen. En wat opent, zal ontsluiten. Dat geldt voor alles
Bijna alles. Niet voor alles, niet voor niets. En het oneindige. Wanneer lichamen spreken ze de taal van voorouders en nazaren. Een taal waarvoor je niet hoeft te horen om te luisteren. Niet hoeft te kijken om te zien. Geen voeten om vooruit te komen. Geen woordenschat of grammatica. Slechts een vraagteken is nodig om deze taal te spreken. Slechts een vraagteken is nodig om deze taal te spreken.